Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. De schaamte is heel groot, hè? Je vindt dat je het zelf moet kunnen. Want kom op nou. Op een gegeven moment loop je zo ver achter, het overzicht is helemaal weg en je kan eigenlijk geen kant meer op. Na 16 jaar huwelijk kwam ik in een scheiding terecht en mijn ex-man liet mij achter met onze 4 kinderen en €40.000 schuld. Mijn ex ging investeren in allerlei buitenlandse projecten en dat is helemaal mislukt. Die schulden zijn gemaakt in je huwelijk, dus ja, dan ben je gewoon beide verantwoordelijk. Maar als hij dan mede verantwoordelijk is, waarom hebben ze dan niet gedeeltelijk een schuld op hem verhaald? Nee, hij is vertrokken naar het buitenland en ze konden hem niet te pakken krijgen. Hoe is het dan om schulden te hebben en de zorg te hebben voor 4 kinderen? Pittig. Je doet je stinkende best om alles zo goed mogelijk te regelen, maar je vult gaten met gaten en je hoopt elke dag nog op het beste eigenlijk. Op een gegeven moment werd er noodbeslag gelegd en had ik nog iets van €20 te besteden per week. Had je een gevoel van schaamte in die periode? Ja, enorm, want je voelt je heel erg dom. Je denkt ook, heb ik het nou zo ver kunnen laten komen? Het is alsof je in een sneeuwstorm zit en 2 meter verder is de deur naar een hutje, maar je ziet het niet. Als je er middenin zit, heb je daar helemaal geen overzicht van. Na een aantal jaren maakte iemand mij attent op Schuldhulpmaatje. Schuldhulpmaatje is een vrijwilligersorganisatie die mensen helpen die moeite hebben met de financiën. Even kijken, ik heb deze brief van de week gehad van de gemeente over de kwijtschelding. Van begin af aan hadden we een klik met elkaar. Daar kijkt de vrijwilliger of de coördinator ook altijd naar van welk maatje past bij welke hulpvrager. Kijk, 80% van de betalingscapaciteit, dan gaan ze uitrekenen wat je inkomen is. In het begin heeft ze alle administratie nagekeken, dat was een behoorlijke klus. Dat heeft ze fantastisch in kaart gebracht. Vanuit daar zijn we weer verder gegaan. Ja, toen werd er contact gelegd met de mensen waar we de schulden hadden en de bedrijven enzovoort. Even kijken, dan gaat hij zich plaatsen bij je bestanden, denk ik. En dan kunnen we bij GBT inloggen. Het uiteindelijke doel is om de schulden helemaal tot 0 te krijgen. Ja. En dat kan best wel een poosje duren. Dat kan ook vaak niet alleen met vrijwilligers. Dan gaan we ook kijken welke stappen we moeten zetten om de professionals bij te halen. Als er bijvoorbeeld een schuldenregeling nodig is, dan gaan we de stap naar de gemeente zetten. En dan ga ik ook mee naar de gemeente. En dan is het fijn om iemand naast je te hebben die even met je meedenkt en met je meekijkt. En ja, een beetje stuurt en in de gaten houdt van wordt alles geleverd wat er gevraagd wordt, zeg maar. Elke keer ga ik er met plezier naartoe, ja. En vind ik het heel knap hoe Cora het doet, hoe ze haar leven leeft. Hè. Ze werkt, ze heeft 4 kinderen, ze heeft alles om haar heen. Al die ballen houdt ze in de lucht. En financiën pakt ze er ook bij, ja. Dat is nu meer op de kaart dan in het begin uiteraard, maar ja, dat gaat heel goed. Wij hebben als vrijwilliger een 1-op-1 contact met de hulpvrager. We komen aan huis, we staan naast de hulpvrager. Je bouwt een wederzijds respect en vertrouwen op met elkaar. Ik denk dat die tijd die een vrijwilliger in de hulpvrager steekt, dat kan van de professional nooit verwacht worden. Dat wordt veel te duur en veel te omvattend, zeg maar. Ik denk dat ik bij Cora echt al in de afgelopen jaren heel vaak geweest ben. Ja. Ik ben assistent opticien. Dus ik sta in de winkel en ik meet de brillen aan en ik verkoop en ik maak brillen. Ik denk dat eigenlijk iedereen wel in de schulden terecht kan komen. Of je nou een baan hebt, ja of nee. Het is, je hoeft maar even pech te hebben en het noodlot slaat toe. Bepaalde dingen die gebeuren in je leven kun je van tevoren niet inschatten. En dat kan ook soms zo heftig zijn dat je dan ook minder aandacht hebt voor wat er om je heen gebeurt. Ik bedoel ook met erge ziekte of met scheiding of met een crisis. Dus ja, dat kan natuurlijk heel veel mensen gebeuren en dan kom je er wel alleen voor te staan.
Wat zou je tegen andere mensen willen zeggen die in de schulden zitten? Trek op tijd aan de bel. Als het water even aan je... Dan moet je niet eens op wachten dat het water aan je lippen staat. Want er kan eigenlijk heel veel geregeld worden. Je moet alleen de weg weten. En ik wist de weg helemaal niet. Letterlijk en figuurlijk niet. En ja, Petra die heeft me echt zo fantastisch geholpen. Dat gun ik eigenlijk iedereen. Nu gaat het hartstikke goed. Alles is goed geregeld. En de jongens gaan goed. Ik ga goed. We zijn happy family. Hoe lang blijf je nog in de schulden? Als het goed is ongeveer 1,5 jaar. En dan is het afgelopen. Dan is het einde in zicht. Dan gaan we taart halen, ja. Welkom beste kijkers van Omroep Zeeuws-Vlaanderen. U heeft net al kunnen kijken naar een kort fragment van ons schulphulpmaatje. En bij mij aan tafel zitten 2 Zeeuws-Vlaamse coördinatoren. Zouden jullie jezelf kort kunnen voorstellen? Tuurlijk kunnen we dat. Ik ben Rini Dees. Ik ben coördinator in Terneuzen. Samen met nog een andere coördinator. En voor schuldhulpmaatje, en dat is mijn collega van. Ja. Ik ben Joke Brouwer. Ik ben schuldhulpmaatje hier in de Sluis en coördinator sinds een jaar. En ik doe dat in eentje. Ja, en er is ook nog een coördinator in Huls, begreep ik. Ja. Dus jullie zijn echt de Zeeuws-Vlaamse schuldhulpmaatjes. Met z'n 4, als ik het goed begrijp. De coördinatoren zijn wij. Ja. En dan hebben we daaronder nog een hele groep met vrijwilligers die als maatje. Ja, want schuldhulpmaatje, zouden jullie kort kunnen uitleggen voor onze kijkers wat die precies nu allemaal doen? Schuldhulpmaatje die biedt hulp bij mensen die in de financiële problemen zitten of daarin dreigen te raken. Mensen kunnen zich aanmelden bij ons en dan, het is een landelijke website, want het is een landelijke vereniging. En kunnen zich aanmelden en dan worden ze automatisch doorgeschakeld naar de coördinator die in die regio zit. En dan kunnen wij een intakebezoek gaan doen en dan proberen wij daarna een maatje te koppelen aan zo'n adres. Om daar dus 1-op-1 hulp te verlenen en mensen weer te helpen op de rit te komen. Of met papieren bij elkaar te scharrelen voor de gemeente, voor schuldhulpverlening eventueel. Dat is inderdaad ook een hele belangrijke maatschappelijke functie hebben jullie. En nu ben ik benieuwd, in de schulden is dat dan echt mensen waar de deurwaarders langskomen omdat ze het niet kunnen betalen? Of ook mensen die bijvoorbeeld dreigen om in de schulden te vallen? Ja, het is eigenlijk beide. Mensen hebben over het algemeen best wel schromen om zich aan te melden. Hè. Dat duurt vaak jaren. En dus bij sommige mensen staat het water inderdaad echt aan de lippen, hè, of daarboven. Doordat ze wakker schrikken, doordat er deurwaarders aan de deur staan en paniek raken. Ja. En er zijn ook mensen die zelf al zien van, goh, er is iets gebeurd in mijn leven, hè, scheiding of werk kwijt. En dat ze dan zien van, dat gaat mis. Ik heb nou een aantal rekeningen die ik niet kan betalen en daarvoor hulp gaan zoeken. Ja. Dus het is heel divers. En iemand klopt bij jullie aan, hoe ziet dan zijn of haar traject eruit om terug uit die schulden te komen? Nou ja, wij kijken dus wat er nodig is. Vaak een huisbezoek geeft best al een beeld hoe een situatie thuis is. En dan probeer je daar ook eigenlijk een maatje aan te koppelen die daar goed bij past. En die ga je schulden in kaart brengen. En dan afhankelijk daarvan een plan opstellen van moeten dingen terugbetaald worden of afbetaald. Regelingen treffen, maar altijd met de hulpvrager zelf. Wij mogen nooit iets voor die persoon gaan doen, maar die moeten leren zelfredzaam te worden. Ja, dat lijkt me wel een hele uitdaging om bijvoorbeeld die mensen dan in beweging te krijgen. Hoe ervaren jullie dat zelf? Ik merk wel als ze een keer van ons, bij ons aangeklopt hebben, dat ze zelf al eigenlijk best wel actief aan de slag gaan. En we hebben maken eigenlijk ook afspraken daarover. Hè, van kijk, schulden zijn jouw schulden. Het is niet, we kunnen ondersteunen, we kunnen meedenken, we kunnen meehelpen om te bellen als je het eng vindt. Maar het blijven jouw schulden. Maar je ziet dan wel dat mensen vaak wel in beweging komen. En het gebeurt ook dat mensen zich aanmelden en dan uiteindelijk niet in beweging komen en de deuren niet open doen of zo. Dan stopt het eigenlijk ook, dat traject natuurlijk. Maar 1 keer aangemeld, dan zie je wel dat er vaak toch al een beweging voorwaarts komt. Ja. En heerst er dan ook een klein beetje taboe op om jezelf aan te melden daarvoor? Ja. Of is die drempel wat lager voor die mensen? Nee, schaamtegevoel is er natuurlijk bij iedereen. Als jij in de schulden zit, dat is niet fijn. Ja. En soms worden mensen ook echt wel door de gemeente gevraagd van, doe daar
meld je daar aan. Ja. Hè? Als mensen soms eerst bij de gemeente komen. Maar het kan nog door ons opgelost worden, zeg maar. Dan, ja. Maar dan merk je, dan moeten ze opnieuw. Eerst je verhaal bij de gemeente en dan weer bij ons. Dus dat is soms ook weer even een extra drempeltje om weer over te gaan. En jullie zijn met 4 coördinatoren in Zuid-Vlaanderen. Maar er zijn ook nog verschillende werkgroepen, heb ik begrepen. Ja, in elke plaats is ook een werkgroep. Hè? Dus die voor ons ook wat praktische dingen inricht en meedenkt. En ook weer er hangt dan weer een bestuur boven, een algemeen bestuur. Samen voor Zuid-Vlaanderen heet dat. En daarin zit de schuldhulpmaatje en ook de energiebanken. Oké, ja. Want er zijn ook in alle plaatsen energiebanken actief. Hulst, Terneuzen en Sluis. Dus tezamen vormen zij samen voor Zuid-Vlaanderen. En net zoals die energiebank, zien jullie ook inderdaad dat de schulden van de energierekeningen eigenlijk het hoogst zijn? Nee, dat is verschillend. Schulden heb je... Eigenlijk bestaat er een wet op de vroegsignalering. Ja. En wooncoöperaties en ziekenfondsen en even zien wat nog. Energiebedrijven hebben de plicht bij 2 maanden achterstand dat ze melding doen bij de gemeente. Oké. En de gemeente heeft dan weer de taak om te gaan kijken op zo'n adres van wat is hier aan de hand en is er meer aan de hand. En zo komen ook veel mensen eigenlijk bij ons terecht. Ja. En net zoals die samenwerking met de energiebank, is het dan dat mensen daarvan dan bij degene die in de schulden zitten langskomen om te vertellen wat ze kunnen verduurzamen? Nee, je kunt jezelf aanmelden bij de energiebank. Maar het is ook wel eens dat wij bij mensen komen dat we zeggen, goh, het zou goed zijn als de energiebank is komt kijken en we kunnen hen erop wijzen en ze kunnen zich dan aanmelden. Ja. Dus er is dan wel een vorm van samenwerking, we weten elkaar wel te vinden. Ja. En andersom is dat ook. Hè? Ze kunnen natuurlijk ons ook als ze denken, of als ze merken van er is best wel wat meer aan de hand op financieel gebied misschien, dat ze kunnen zeggen, weet je dat de schuldhulpmaatje bestaat en dat je kunt aanmelden. Ja. Dat is wel een hele mooie samenwerking. En nu ben ik ook benieuwd, als die energiebank dan langskomt, doen ze dan ook inderdaad een pakket afgeven bij die mensen, bijvoorbeeld? Vaak hebben ze een pakketje met wat duurzame lampen, folie voor achter de radiator, om de buizen te isoleren, dat soort dingen. Ja. Die gaan dan vaak even zo'n huis langs van wat is hier nodig en wat kunnen we hier doen. Ja. Dat zijn ook weer vrijwilligers die dat... ja, want jullie bestaan volledig uit vrijwilligers. Ja. En jullie zijn ook dus inderdaad de landelijke organisatie. Weten jullie toevallig hoeveel vrijwilligers er al bij jullie zijn aangesloten landelijk? Dat zou ik echt op moeten zoeken. Dat zou ik ook niet weten. Heel groot aantal. Ja, dat is echt in de duizenden. Ja. En merken jullie dat ook bijvoorbeeld in Zuid-Vlaanderen, of zou er dan altijd nog meer behoefte zijn aan vrijwilligers? Ja, zeker. Er is altijd behoefte aan vrijwilligers. Ja. In principe kun je eigenlijk geen mensen genoeg hebben, zullen we zeggen. Ja. En merken jullie dat er ook bijvoorbeeld in de uitvoering dat soms een paar extra handen wel van pas zouden komen? Ja, in Terneuzen zitten we nu op het moment met de maatjes redelijk op peil. Maar daar hebben we weer behoefte aan een extra coördinator. Ja. Jullie hebben ook meer behoefte aan maatjes en werkgroepleden. Het is soms ook het varieert ook wel eens. Soms heb je net een hele zwik vrijwilligers die zich aangemeld hebben. Dan kun je eventjes wat dat betreft iets rustiger aan doen. En ook in Hulst zoeken we weer nog een coördinator. Ja. Want die coördinator die gaat ermee stoppen dan in Hulst? Nog niet, maar goed, die moet op een gegeven moment ook een overdracht zijn. En die heeft ook best een aardige groep met maatjes. Dus die moet hij in zijn uppie ook aansturen. Ja. Nou, beste kijkers, hoort u het. Wilt u misschien nog coördinator worden bij schuldhulpmaatje, dan kunt u altijd contact opnemen. Of maatje in Sluis. En dan ben ik ook benieuwd, hoe hebben jullie dan elkaar zo allemaal gevonden? Want eerst was dat initiatief natuurlijk niet in Zuid-Vlaanderen. Jullie hebben het mede geïntroduceerd. Hoe is die steen zo gaan rollen? Ja, maar kun jij vertellen hoe jij erbij gekomen bent? Ja, ik heb me ooit aangemeld bij schuldhulpmaatje. En als je dus maatje wil worden, moet je een opleiding doen van 3 zaterdagen. Ja. En dan ben je gecertificeerd als maatje. Dus ik had dat toen gedaan en toen was er eigenlijk nog niks in Sluis. Ja. En op een gegeven moment zijn ze natuurlijk toch, is er vanuit Hulst is er beweging gekomen en contact hier gelegd en is er een werkgroep ontstaan. En een aantal kerken die dan mee wilden participeren en de gemeente die dat ziet zitten en daar hebben we dan ook een convenant mee.
En ja, zo is dat eigenlijk ontstaan. Hè? Dus de coördinator van Hulst was eerst hier coördinator. En toen heb ik langzaamaan zijn taak overgenomen. Ja. En dan ben ik ook wel heel nieuwsgierig. Wat is jullie mooiste succesverhaal wat je hebt meegemaakt? Met Schulphulpmaatje. Ja, soms heb je iemand die zit echt zwaar in de problemen. En soms krijg je ineens een appje van 2 jaar geleden had ik jullie nodig. En nu, ik heb een eigen huis, mijn schulden zijn afbetaald en ik heb een leuke baan. En ik wil jullie nogmaals hartelijk bedanken. Nou, dat zijn gewoon de cadeautjes. Maar je hebt ook minder leuke verhalen natuurlijk. Het is niet altijd dat altijd alles goed afloopt. Ja, dit is inderdaad wel leuk om te horen dat ze inderdaad zichzelf terug op de rit hebben gekregen en daarvoor ook de waardering uitspreken richting jullie. Er wordt ook verteld iets minder leuke verhalen. Zou je er iets van kunnen delen? Soms heb je ook gewoon mensen waar heel veel problematiek speelt. Ook soms op psychische achtergrond of ziekte of noem maar wat. En daar zit soms een heel team van een gemeente ook met medewerkers, met maatschappelijk werk of jeugdzorg. Dus soms is het ook wel heel gecompliceerd. En dan heb je een stukje waar je bezig bent. En dan kunnen soms mensen toch nog echt wel in de schuldhulpverlening terechtkomen. Maar dan kun je ze toch nog proberen te ondersteunen, ook in die periode dat ze door dat diepe dal gaan. Inderdaad, altijd ervoor zijn om hen te kunnen helpen. Ja, inderdaad. En nu ben ik dan ook al een beetje nieuwsgierig door dat diepe dal gaan, zeg maar. Wat was voor u een van de leukste dingen die u heeft meegemaakt? Dat we even terug naar de top gaan klimmen nu. Nou, inderdaad dat iemand uiteindelijk best wel in een vervelende situatie zit met allerlei problemen, maar uiteindelijk ziek wordt, ziek is, uiteindelijk een baan vindt en daardoor uiteindelijk komt er dan meer inkomsten, er komt veel meer structuur en wordt het leven gewoon wel een stuk makkelijker. Dus ja, eigenlijk vind ik dat altijd fijn dat je denkt van iemand, dat is een hoop ellende en er is dan toch licht aan het einde van de tunnel, zeg maar, door werk te krijgen en daarmee gewoon ook weer inkomen te genereren. Want dat is, uiteindelijk draait het daar vaak ook wel om. Hè? Dat, als er geld is, dan kun je eigenlijk wel je vaste dingen betalen. Hè? Wordt het leven soms wat makkelijker. Ja. En ook nog even terug over de gemeentes. Er zit ook dus echt die samenwerking. Is die dan heel intensief met de gemeentes of kloppen die dan echt aan wanneer het helemaal verkeerd dreigt te gaan? We hebben best een intensieve connectie met de vroegsignalering van de gemeente. We hebben er ook ieder kwartaal een overleg mee. De gemeente sponsort ons ook met subsidie. Dat is ook heel fijn, want de vrijwilligers die doen alles al gratis een tijd, maar die willen toch wel hun onkosten. De cursussen moeten betaald worden, ons syncsysteem waar we alles in vastleggen van de dossiers moet ook betaald worden. Dus het is heel fijn dat daar die backup ook achter zit. Dat is wel mooi om te horen dat jullie ook een soort van verbindende rol hebben. Naast de gemeentes ook samenwerken met de energiebank. Echt eigenlijk alles om mensen die in de schulden zitten te ondersteunen en te zorgen dat ze eruit komen. Nu ben ik ook wel een beetje getriggerd eigenlijk, want jullie hebben zoveel samenwerkingspartners. Maar iedereen kan zich ook aanmelden bij jullie. Hoe gaan jullie eigenlijk om met de AVG-gegevens van degene die zich aanmelden bij jullie? Ja, wij werken in een systeem, SYNC heet dat. Dat is een beveiligde omgeving. Wij kunnen er als coördinator in en het maatje wat gekoppeld is aan vragen, zeg maar, kan daarin. Ja, we hebben natuurlijk geheimhoudingsplicht. Hè. We praten niet met elkaar wie we bezoeken. Ook als wij een overleg hebben, intervisie bijvoorbeeld, dan noemen we geen namen. Het is vaak wel dat je weet van iemand woont in die plaats of in die plaats, maar verder is dat eigenlijk geheim. Dus we hebben echt geheimhoudingsplicht en dat moeten we ook respecteren en dat is heel belangrijk. Het is niet inderdaad dat er een angst ligt dat ik zou me aanmelden dat mijn gegevens dan op straat komen te liggen. Nee, absoluut niet. Nee, dat is echt een beveiligde omgeving en wij hebben ook onze geheimhoudingsplicht. En daar hebben jullie ook echt voor getekend, zeg maar, voor die geheimhoudingsplicht? Of dat is onderdeel van je bent gecertificeerd maatje en daarmee respecteer je ook die regels. Weet je van, er zijn AVG-regels en daar moeten we ons aan houden.
Nu ook nog, het vroegtijdig aanmelden is ook eigenlijk van belang. Dus inderdaad, wanneer je jezelf al signaleert dat je naar de schulden gaat, kun je je beter maar aanmelden. Hoe gaat het dan zo in de praktijk? Ja, het is gewoon heel belangrijk als mensen denken van ik begin problemen te krijgen of ik kan al een paar keer mijn rekeningen niet betalen. Trek aan de bel. Trek liever iets te vroeg aan de bel dan iets te laat, want de schulden lopen ontzettend snel op. En het is echt geen schande we hebben inderdaad onze geheimhoudingsplicht en hoe eerder je uit de schulden bent, hoe beter. En hoe vroeger je erbij bent, hoe meer er ook nog kan. Ja. Dat is gewoon het fijne van op tijd. En het is jammer dat bij sommige mensen soms gewoon heel lang duurt en dan heb je een hele berg waar je ook doorheen moet. En dat is veel lastiger dan aan het begin. Ja. Dus inderdaad, schaam je niet als je in de schulden zit of richting de schulden toe gaat en meld je gewoon aan. Dat is eigenlijk de kernboodschap. Ja, dat is het meest verstandig om te doen. Ja. In ieder geval wil ik jullie al bedanken dat jullie zijn aangeschoven aan tafel. En ik wil u ook bedanken, beste kijkers, dat u weer heeft ingecheckt voor een nieuwe aflevering van Aan Tafel. We zitten in het Ledel Theater te Oostburg en tot de volgende keer.